locatie waar iedere Zeeuw geweest moet zijn, het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Vorig jaar, 60 jaar na de ramp, trok het museum meer dan 87.000 bezoekers en werd voor de eerste keer een open dag gehouden. Dit jaar voor de tweede keer en we gaan op zoek naar de verhalen van toen. Juist op het ogenblik dat ons land zich zo goed mogelijk hersteld had van de grote schade die het in de oorlog op vele punten had geleden, heeft de natuur in al haar hevigheid van vele gedeelten van ons land opnieuw een ruïne gemaakt. Aan de rand van de geteisterde gebieden werden op verschillende plaatsen opvangcentra voor de vluchtelingen ingericht. Het Nederlandse Rode Kruis en andere hulpdiensten en talloze vrijwilligers spanden zich tot het uiterste in om zoveel mogelijk de nood van de geëvacueerden te verlichten. Er wordt een open dag georganiseerd omdat we publiek wat normaal eigenlijk niet zozeer met de ramp bezig is, om die toch hier naartoe te halen. Omdat we het verhaal van de ramp heel graag willen blijven vertellen. Maar ook willen we laten zien dat er sinds 1953 heel veel is gedaan om te voorkomen dat er nog zoiets gebeurt. Ik woon in de Middelburg, dus daar is het natuurlijk niet onder gaan lopen. Een stukje naar Muiden en een stukje in Veren. En mijn vrouw komt van Wolfersdijk en die is dus geëvacueerd daar, als klein meisje. Daar naar Muiden van het Rode Kruis, die hebben dan met zo'n flat en die hebben haar dus gered, dus die staan er ook in. En wat doet dat met u om die foto's terug te zien, mevrouw? Nou, dat doet heel wat. Nog steeds. Ja. De reacties zijn heel positief. Mensen die zich verbazen over hetgeen wat hier in deze 4 caissons allemaal te zien is, wat daar getoond wordt. En ja, dat is eigenlijk ook het doel van deze dag. Hè? Dat mensen een indruk krijgen, want je rijdt hier voorbij en je denkt, nou, daar liggen 4 betonnen bakken, maar wat daar nou in te zien is, geen idee. Dus dat proberen we dan op zo'n dag te vertellen en ik merk dat goed loopt. Wij woonden toen in Brabant en wij hebben ook nog mensen opgevangen in die tijd. Hoe is dat gegaan toen? Nou, die werden bij ons, ja, vertel jij het. Nou, even naar Ik u. was toen nog kind natuurlijk en die kwamen met bussen 's avonds op zondagavond, herinner ik me nog. En het was natuurlijk de hele dag al op de radio en een hilariteit. En ook bij ons in het dorp, want er kwamen allemaal evacuees en die moesten allemaal ondergebracht worden. Op de avond van 31 januari 1953 kwam Oprah bij ons naar de radio luisteren, want prinses Beatrix was jarig. Toen ze die avond naar huis ging, stormde het heel hard. Mijn oma was 60 en die is in haar huisje verdronken. Ze woonde 50 meter van ons vandaan. En ze was een weduwvrouw en ze is in de slaapkamer verdronken. Wij denken dat ze de deur door de druk van het water niet open kunnen krijgen. Nee. En mijn vader heeft ze gevonden, wij woonden 50 meter vandaan. Ja. De stilte wil me spreken, van wie jij bent voor mij. 4 jaar was ik. 4 jaar en toen heeft op een zoldertje waren we in de Oranjestraat woonden. En daar zaten we met het hele gezin daarop. En daar hebben we dus allemaal naar boven gegaan. Mijn vader heeft de dakpannen van het dak afgegooid. En zo zijn we naar vooraan, naar een winkeltje was daar. En daar deden we dus, daar zijn we allemaal opgevangen. En toen zijn we over een plank naar een dek toe gegaan. Ja, toen is mijn moeder dan is in het water terechtgekomen. Toen zijn we naar een oud oom gegaan. En daar heeft ze een overal aan gekregen dan. En ja, zo hebben wij het. Maar ja, ik was nog maar 4 jaar, dan weet je niet zoveel van natuurlijk. Lima Yankee 7 Zulu, this is Papa Alpha 61, Zulu Radio Kilo. Papa Alpha 61, number 6, number 1, Zulu Romeo Kilo. Vandaag laten wij de rol zien die de radiozendamateurs hebben gespeeld in 1953, ten tijde van de watersnoodramp. Ten tijde van de ramp was er veel communicatie weggevallen. Sterker nog,
Op zondag wist men niet eens in Den Haag dat in Schouwen-Duiveland er problemen waren. Ze zeiden, nou, we horen niks, dus het zal wel goed gaan. En toen zijn de zendamateurs de eerste geweest die verbinding hebben gelegd tussen het ondergelopen gebied, zowel hier als ook op Walcheren, naar Den Haag en verder. Nou, laat maar eens zien hoe dat hier werkt. Nou, dit is de zender zoals die destijds ook is gebruikt. We gebruiken nu monsterseinen, dat gaat op deze manier. En wat is die boodschap? Ik roep nu iemand op en ik vraag van, ben jij daar? Dus dat is op dit moment. Ik zijn mijn eigen roepletters en de woorden CQ. Dat betekent, is daar iemand die mij kan ontvangen? Dat is ook wat er in die tijd gebeurd is. De amateurs die zaten hier en die zonden, ja, wie kan het horen en wie kan mij verstaan? En wij woonden vlak bij Ierseke. En toen kwamen die vesters van Ierseke. En die hadden van die sloepjes, van die mosselboten. En die lieten een touw en die roeiden zo tegen het huis van ons. En naast die huis stonden bij ons fruitbomen. En toen zijn we door het kleine raampje zijn we naar buiten gestapt en die boot. En zodoende stonden wij op 8:30 zondagochtends bovenop de dijk. Maar wij woonden 20 meter van de dijk af. Die 9 weken op dat bovenhuis heb ik te veel tijd gehad om na te denken. Dat is verkeerd. Nout Wilgers was dienstplichtig militair in 1953 en zat in de Zuidwestelijke Delta op het moment van de ramp. En heeft daarover dagboekaantekeningen gemaakt. Maar niet toen al in een schriftje, maar op papieren die hij daar vond tijdens zijn dienstplicht. Dat materiaal hebben wij gekregen een aantal jaren terug en we hebben vandaag een tentoonstelling erover geopend. En hij was hierbij, nu 82 jaar. Watersnood 1 februari 1953. Zondag 1 februari, nog steeds ziektewet. Tussen 4 uur en 5 uur noodtoestand afgekondigd. Om 11:30 dokter op bezoek. En ontslagen uit het hospitaal met 4 dagen binnendienst. En 's middags om 14:30 met de eerste groep uit legerplaats De Witteberg vertrokken. Bestemming Koning Willem I kazerne in Den Bosch. Ik heb op de dijk, heb ik 's nachts ook verslaggeving gedaan. Dan zat ik daar in de donkere aan de dijk. Ja, dan was ik bezig met mijn dagboek. En daar stopte ik dan in de binnenzak van mijn tenue. En ja, dat bleef een geheim. Voor iedereen. Ook voor mijn kinderen, heel raar. Dit is nu de tweede open dag. Gaat er nu voortaan elk jaar een georganiseerd worden? Ja, we willen heel graag elk jaar een open dag organiseren. Omdat we merken dat daar dan toch weer andere mensen naartoe komen dan degene die normaal naar het Watersnoodmuseum komen. Dus als het aan ons ligt, elk jaar een open dag. Men moet terecht van een nationale ramp spreken. Vanaf de eerste dag werd de hulpverlening met kracht aangepakt en geleidelijk kwam zij steeds beter op gang. De ernst van de ramp deed zijn koninklijke hoogheid prins Bernhard besluiten zijn verblijf in de Verenigde Staten af te breken en naar Nederland terug te keren. Hij vloog boven plaatsen waar helikopters bezig waren mensen in veiligheid te brengen, die daar soms 2 of 3 dagen op kleine drooggebleven gedeelten hadden gebivakkeerd.